programma laat zien wat je kunt doen om langer thuis te blijven wonen als je ouder bent. In de verbouw volgen we iedere week de familie Stoker en meneer Vogel die hun huis laten aanpassen voor later. Zulke krijg je moet er in 3 maanden duren. Het moet een keer afgelopen zijn. Ja, ze hebben dat ertussen gezet. En toen zijn ze dus met die tussenwand begonnen. Is het ook binnen het budget gebleven? Ja, ik heb het aangenomen tegen de prijs. Ja. Voor mezelf maak ik me daar niet over dingen niet zo druk. Nee. Maar... Ik zie een keet, ik zie een dixie, ik zie een stapel bouwmateriaal. Volgens mij zijn ze volop bezig bij de Stokers. Vind je mooi? Ja, ik vind het prachtig geworden, ja. Hij is het ook. Jullie ook? Ja, fantastisch. Ik ben echt helemaal blij mee. Het was soms wel eens een beetje behelpen met allerlei dingen, maar ach ja, dat went ook wel weer. En ja, die muur, dat was natuurlijk een hoop lawaai. Het mooie was, ze hadden dan dubbele stofwanden met plastic ertussen gemaakt. Ze hadden mij de keuken gewoon laten staan. Dus ik kon gewoon de keuken gebruiken. Dit is de keuken nu, op dit moment? Ja, ja, ja. Het gasje, 2 ja. Pitjes. Ja. 2 elektrische kookplaatjes. Dus een beetje kamperen. Ja, ja. En dan s'avonds met z'n tweetjes weer afwassen. En een spektakel was die balkbinder. Die is daar met zo'n taken. Zo'n hele grote kraan is er gekomen. Tuurlijk. Dat was een spektakel. De 6 meter lange kraan, die helemaal tot als een maximaal omhoog ging. En die heeft dus deze hele balk over de schutting heen getild. En daar stond een mannetje en daar stond een mannetje op straat. En om aanwijzingen te geven van zo die kant op, was echt heel apart. Ja. Op de knieën? Ja, ik ben met straatwerk bezig. Hè? Kijk aan, dat klinkt als de laatste loodjes. Binnen nog een klein beetje afwerking, schilderen en zo. Daar staat. We moeten even puzzelen en passen en meten om de tegels te plek te krijgen. Ja, mensen moeten zelf maar even puzzelen. Ja. Als ze dat patroon maar doorzetten, dan is het goed. We moeten het niet verder doen. Goedemiddag. Ik voel dat ik even bel. Ja hoor. Gaat dat dan allemaal nog tegen dezelfde prijs? Ja, maar dat kan toch wel. Ja, tuurlijk, op zomerdag maakt het niks uit, hè. Maar dat bed mag ook wel eerder geleverd worden, want ik kan zonder die kast kan ik wel slapen. Alleen niet zonder het bed. Voor elkaar. Ja. En? Goede deal gemaakt? Natuurlijk. Ja. Ja? Ja hoor. We hebben een vinylvloer, hè. En die is dan anti-slip, zodat het ook veilig is. Ja. En dat hebben we ongeveer dezelfde kleur als de kamer ja. En de tegels in de douche. Kijk, daar let ik niet op natuurlijk, maar hun wel. Ja, precies. Nou, ze zijn hier van de week nog even geweest, hè, van de leverancier, om te kijken van welke vloer en ja, alle andere dingen bij elkaar gezocht. Want als je dat in zo'n winkel uitzoekt, dan kleurt het altijd weer net anders. Of het ziet er net anders uit als in je eigen omgeving. Dus praktisch hoeft niet meteen dat het dan ook niet dat nee. Het minder mooi wordt? Nee, zeker niet. Nee, het wordt denk ik echt een mooi geheel. Ja, leuk. Ja, mooi rond. Hè? Ja, dus je kunt echt binnenkort daar gaan slapen nu. Ja. Ja. De Overijsselse gemeenten vinden het belangrijk dat mensen langer thuis kunnen blijven wonen. Elke gemeente is op haar manier actief en moedigt burgers aan om zelf initiatief te nemen. Dit geldt ook voor ondernemers. De gemeente helpt daarbij. We hebben ervoor gekozen om vooral ondernemingen te stimuleren om in te haken bij dit initiatief. We gaan nu naar een onderneming toe die dat gelijk opgepakt heeft. En de belangrijkste beweegreden voor die gemeente is dat wij graag willen dat mensen ook zelf na gaan denken over wat dat nou betekent als je langer thuis woont.
Ik bedoel, je kan tot op hoge leeftijd goed thuis wonen, maar dan moet je wel over je woning nagedacht hebben. Vroeger was dat een kwestie van een belletje en dan werd dat gemaakt. Nou, die tijd is echt voorbij. Dat kan gewoon niet meer. Daar hebben we ook de middelen niet meer voor. En mensen kunnen dat ook prima zelf. Wij hebben gewoon een kleine presentatie gebouwd in onze boommarkt. Wat je zelf allemaal kunt doen als consument om je huis aan te passen, waardoor je er langer zou kunnen blijven wonen. En merk je dat nou, dat mensen eigenlijk geen idee hebben dat ze ook zelf gewoon maatregelen kunnen nemen? Absoluut. En nu laten we heel simpel zien met de tips naast het showmodel van wat je zelf kunt doen. Nou, ik zit zelf in de 55 plus, hè. Dan moet je er een beetje over na gaan denken. Ja. Hoe oud zijn jouw klanten nou? Nou, ik heb toch een heel veel klanten in die leeftijdscategorie. Ja. Achter u de douche. Oh. Met een douchezitje mocht je die lang weer kunnen blijven staan. Er zijn hele simpele kleine aanpassingen die je zelf kunt doen. We hebben nog een badkamer die 30 jaar geleden erin gezet is. Er zit een bad in. En dat is niet zo handig, hè? Hoge stap. Dus we willen de badkamer aanpassen voor onze leeftijd. En ook naar de normen van deze tijd. Het is heel laagdrempelig. Alle accessoires die u ziet, die hebben gewoon netjes in onze schappen. Kunnen we klanten op attenderen. Nou, dit is veel, veel makkelijker. Een aannemer die moet komen en die moet een tekening maken. En ja, goed, dan moet je toch weer ergens naartoe om je keuzes te gaan maken. Maar ja, hier kan ik het gelijk zien. Een toiletrolhouder met greep. Kijk, dit ziet er al helemaal niet meer uit als iets voor... ik kan niet meer alles. Dit is gewoon hartstikke mooi. Ja, zeker. En het is ook heel makkelijk zelf te doen. Het zijn 2-3 schroefjes aandraaien. Ja, dit zou ik ook kunnen. Absoluut, absoluut. Daar ben ik heilig van overtuigd. Mooi. Nou, top. Ik ben helemaal blij. Ja. Want het is voor de gemeente ontzettend belangrijk dat mensen ook zelf na gaan denken over hoe ziet mijn huis er nou uit. En iedereen wil thuis blijven wonen. We wonen fijn en... Ja, niemand wil weg uit zijn vertrouwde omgeving. Ja, en wat die poster zegt, dat willen wij ook. Omdat ik dus ziek ben en mijn eigen zelf niet meer... kan wassen en alles. En daar ben ik te benauwd voor. En daar heb ik dus echt hulp in nodig. Wat ik dus zelf niet prettig vind, maar het moet. Dus, en des te langer kan ik ook thuis blijven natuurlijk. Een aangepaste woning is niet alleen fijn voor de bewoners, maar ook voor de hulpverleners of mantelzorgers. Door de aanpassingen in huis kunnen zij makkelijker hun werk doen. Alles goed met je? Ja hoor. Nou, zullen we eens even kijken hoe het ervoor staat. Mevrouw heeft alles beneden. Slaapkamer, toilet, douche, alles is voor mevrouw beneden. Omdat ze ernstig COPD heeft en dus de trap niet op kan. Ondanks dat de trap wel is aangepast met wat lagere en brede tredes. Dus net zoals altijd netjes 136 over 58. Ze dus zeg maar beneden in slaapkamer had gehad. Ja, hoe had ik naar boven gemoeten? Had ik niet gekund en had ik gebruik moeten maken van de bank. En heb je hier dus in de badkamer heb je dus een douchestoel. Als mevrouw daar voor de stoel staat, dan klap ik deze uit, zodat ze die met haar ene hand kan vastpakken. En dan gaan we samen, maken we de beweging om te gaan zitten. En als mevrouw dan zit, dan klap ik deze uit, zodat ze comfortabel zit. En dan is voor ons dit allemaal op werkhoogte. En dan kan er gewoon gedoucht worden. Als we klaar zijn met douchen, hè, dat is makkelijk voor ons ook, dat als ik haar douche, dan is dat anti-slip. Dus dan kunnen wij in ieder geval niet uitglijden. Mevrouw kan niet uitglijden, maar ik ook niet. Nou, dan hebben we hier de aangepaste toilet van mevrouw. Wederom met een extra brede deur, zodat ze er makkelijk in kan lopen. Ook met een rollator. De wc is verhoogd, zodat ze niet zo heel diep hoeft te zakken om op het toilet te komen. Daarnaast zijn de beugels die makkelijk naar beneden gaan. Waardoor ze zelf op het toilet kan gaan zitten en ook er weer zelf van af kan komen. Mag je vinger even uitsteken? Even de zuurstof in je bloed meten. Kijk eens, keurig saturatie van 92. Het werkt prettig als je natuurlijk nou hulp hebt, hè, want zelf krijg je niet van elkaar. En dan heb je hulp, dus het geeft je voldoening.
Want je hebt hulp en je kunt nou verder. En zonder hulp kun je echt niet verder. Op het moment dat als ik veel moet bukken en zwaar moet tillen, als ik laag bij de grond ben en ik heb niet de ruimte om op een ergonomische manier door mijn knieën heen te gaan, en je krijgt rugklachten, nekklachten, schouderklachten. En ja, op dat moment kun je dan gewoon je werk niet meer goed doen uiteindelijk. Nou, zoals je ziet is in de woonkamer en eigenlijk in de gele woning is er zelfs vloerbedekking gekozen. Dit is gedaan omdat mevrouw de COPD heeft en ook met een rollator loopt, wat gewoon erg moeilijk is in een huis met vloerbedekking. Voor de COPD heeft mevrouw ook mechanische ventilatie. Dat wil zeggen dat hij dus lucht aanzuigt en van buiten dat zuivert hij en dan blaast hij daardoor naar binnen. Dat kan ze zelf regelen. En naast de mechanische ventilatie heb je hier ook nog de natuurlijke ventilatie. Die zit door het hele huis, boven en beneden. En op die manier creëer je een gezond leefmilieu voor mevrouw binnen in huis. En ik zeg heel vaak, ik ben heel blij dat hun er zijn. En ik ben er gewoon trots op wat hun dus allemaal doen voor de mensen. Als hun er niet waren, dan weet je het niet goed. En zo is het wel. Oh, kijk, het ziet er geweldig uit. Ja, nou, het resultaat, ik ben heel tevreden over, ja. Ja. Het is in de uitvoering ook heel mooi gelukt om daar één geheel van te maken. Dus als je nu hier staat, zie je bijna niet meer wat nu het bestaande gedeelte wat al aan de woning zat en het nieuwe uitbreiding van de woning. De schuifdeur is goed gelukt naar de slaapkamer. Jan en Martijn zijn druk met elkaar in overleg. Ik ben eigenlijk heel benieuwd hoe zij met elkaar hebben samengewerkt. Samen met de familie hebben wij op het werk, op het aannemersbedrijf, met elkaar rond tafel gezeten. En dan hebben we eigenlijk gewoon in alle openheid besproken van nou, zijn aanpak, mijn inbreng, wat ik verwacht, hoe dat uitgevoerd gaat worden. Ja, tijdens de bouw kwamen we eigenlijk niet veel verrassingen tegen of zo. Dus het was wel redelijk helder. En ja, mocht er een kleine vraag of onduidelijkheid zijn, dan even aan de bel trekken en dan even overleg. Dus de overlast is minimaal geweest? Ja, je probeert het minimaal te houden en ik denk in dit geval dat het ook wel redelijk gelukt is. Ja. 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 En hoe gaat het qua kosten? Zitten jullie nog binnen het budget? Er is dus een klein stukje meer werk, maar dat is een bewuste keuze van de familie om ook het plafond ja. Dat je daar geen klein sprongetje, dus dat je het verschil tussen de aanbouw en de nieuwbouw. Dan ga je toch een bepaald budget waar je het voor aanneemt. En kijk, in dit geval is het dus gekozen om het plafond door te trekken. En daar waren de mensen van op de hoogte. Het is een stukje vervrijing, maar het was niet nodig geweest. Maar het is natuurlijk voor het eindresultaat is het een stukje vrijer. En dat je ook geen overschrijding van je bouwkosten hebt, dan kan je zeggen, nou, steed ik nog iets extra om dan, nou ja, het wordt dan mooi om het dan helemaal optimaal te maken. Ik vind het wel leuk om het even wat beter te bekijken. Zullen we dat gaan doen? Tuurlijk, gaan we doen. Oké, goed. U blijft zitten, meneer Vogel. Ja, goed zo. Het bed komt hier. En dat is allemaal al zo uitgemeten dat de deur precies tot aan het bed open gaat, zodat hij dus die opening helemaal kan gebruiken. Nou, en dan daarachter maken we een aantal schapjes. En dan komt hier de badkamer, begrijp ik. Ja, dat klopt. Ze moeten nog, de wastafel en de douche moet nog worden geïnstalleerd. Maar verder is die zover af. Nou, en dan komt hier een schuifdeur. Mm-hmm. Die valt achter een kast die nog gemaakt moet worden. Die wordt door de aannemer op maat gemaakt. Okay. Zodat het allemaal mooi op elkaar aansluit. En geen drempels, zie ik. Nee, dat klopt. En wat komt hier op de vloer? Hier komt een vinyl op de vloer en die is anti-slip. Okay. En waar ook nog op gelet is, is dat er dus in de overgangen, zeg maar, daar komen kleine drempeltjes. Zodat het water, stel je voor dat het een keer wat hoger is, dat het niet gelijk onder die vloer kan lopen. Okay. Maar dat het dus ook aan de kant van de badkamer afdicht. Ja, we zijn nu met het straatwerk bezig. Dat zag ik, En wat daar ook wel fijn van is, want ja, het moet er toch uit, hè, als ze de fundering uitgraven. Maar het wordt nu ook allemaal wat opgehoogd, zodat het ook wat beter doorloopt van binnen naar buiten toe. Okay. Zodat, dat geeft ook een stukje comfort. Absoluut. Dan zijn de hoge afstappen, die zijn er straks niet meer. Dus als je dan toch bezig bent, kun je het maar beter gelijk goed doen. Het is natuurlijk ook leuk om naar buiten te kunnen kijken. Ja.
Heel leuk. En nou ja, goed, vitrage, alles is uitgezocht. Dus ja, we gaan binnenkort inrichten. Ik denk dat het mooi wordt. Ja, ja, ik vind het ook zelf, en dat merk ik ook aan mijn vader, dat het leuk wordt nu je kunt gaan inrichten. Leuk. Ja, toch, hartstikke goed. Ja. Wilt u ideeën voor het aanpassen van uw woning? Ga dan eens naar langzultuwonen.nl en vandaar door naar producten. Voor elk gedeelte van het huis vindt u hier productideeën, overzichtelijk gepresenteerd met heldere uitleg. Aan studenten van de AKI Kunstacademie hebben we gevraagd om ideeën voor Lang Zult U Wonen te bedenken. Hier volgen twee van die ideeën. Hi, mijn naam is Kimberly Schaal en ik heb een idee bedacht dat oudere mensen met hun rollator op stap kunnen gaan, maar ook met hun kleinkinderen. Dus ik wou een combinatie doen met rollator en een kinderwagen, dat ook de oudere mensen met hun kleinkinderen op stap kunnen gaan. Dus bedacht ik iets, een soort portabel kinderwagen aanhang dingetje, dat je aan de rollator kunt hangen. Ik ben Ruben en mijn idee is Plenty LED. LED's worden tegenwoordig in het huishouden op een heleboel plekken gebruikt. Mijn idee is om dat eigenlijk voor te zetten en er meer mee te gaan doen dan wat er nu op bestaat. Er bestaat bijvoorbeeld al een kraan waarbij je rood licht krijgt als het water warm is en blauw licht krijgt als het water koud is. Mensen vinden dit mooi, maar ouderen zouden bijvoorbeeld kunnen zien van oh, het water is heel heet, ik moet hier niet mijn handen onderhouden. Dit idee bestaat dus al. Ik heb bedacht om dit soort handigheden door te voeren in het hele huis. Een van mijn andere ideeën is bijvoorbeeld om achter een deurklink van de voordeur om daar een ledje te plaatsen die subtiel op de deur schijnt. En als de deur nog niet op slot is en je gaat bijvoorbeeld slapen, dan zie je rood licht. En dan betekent dat dat de deur nog op slot moet. Iets anders wat in het pakket zou kunnen zitten is bijvoorbeeld een ledstrip die je eigenlijk overal kwijt kan. Bijvoorbeeld in de gang, waar licht niet per se altijd aan hoeft te staan. Maar waar met bewegingsdetectoren gezien kan worden dat mensen daar lopen. Waardoor de wand verlicht wordt op de plek waar jij loopt. Volgende week is er weer een nieuwe uitzending Lang Zult U Wonen. Vol tips en inspiratie om langer van uw huis te kunnen blijven genieten.